lelijke elektriciteitsmasten in het landschap, maar ook drugsgebruik in het verkeer levert hoge boetes op. Kijk mee naar ons weekoverzicht. We begonnen de afgelopen weken natuurlijk met de paasdagen. Met ingang van deze Pasen tot eind oktober is de boulevard in Vlissingen dicht voor gemotoriseerd verkeer. Met uitzondering van een deel van de ochtend. En daarna heb je een ontheffing nodig. Er is ook extra handhaving, want er hangen vanaf dit jaar camera's op de boulevard. Het bekende rondje Boele. Het zit er grotendeels deze zomer niet meer in. En de meningen daarover zijn verdeeld. Waardeloos. En waarom? Ja, ik vind het heel zonde. Want het ontneemt iedereen het rondje boulevard, wat al heel lang bestaat. Het is, ja, wie of dat verzonnen heeft, begrijp ik niet. Nou, ik heb daar begrip voor. Ik vind het in de zomermaanden wel goed. Ja, ik kan het me wel voorstellen. Aan de ene kant dat het gewoon lekker rustig is en een fantastische plek is om hier te lopen en te fietsen. Maar aan de andere kant, het is nu super makkelijk om met je auto eventjes een rondje boulevard te doen en te genieten van het uitzicht. Dus ja, dubbel gevoel. Er zitten nog steeds 160 mannen in de noodopvang in de Zeelandhallen in Goes. Eigenlijk hadden alle 320 asielzoekers verhuisd moeten zijn per 1 april, maar dat is niet gelukt. De helft is naar het Oude Van der Valk gegaan, de andere helft is er nog, omdat er in het hotel niet alleen maar alleenstaande mannen kunnen komen wonen. Voor die helft wordt dus nog plek gezocht in de rest van het land, maar dat valt niet mee. De gemeente Goes heeft het COA daarom nog 2 weken extra gegeven. In de eerste instantie zou de noodopvang voor een half jaar zijn, maar dat werd uiteindelijk 2,5 jaar. En in die tijd is er veel geklaagd over de slechte leefomstandigheden. Wat gaan we doen met 150 miljoen? Die vraag moet de provincie de komende maanden gaan beantwoorden. Er komt een zak geld aan, winst van de Zeeuwse energiehoudstermaatschappij, de ZEH, de opvolger van Delta. Fractievoorzitter Lizo Koppian van de ChristenUnie is in het dagelijks leven basisschooldirecteur. Hij probeert groep 8 uit te leggen waar het om gaat. Oké, jongens, nou, jullie zien hier een gebouw staan. Welk gebouw is dat? De kerncentrale in Borselen. Die heeft de afgelopen jaren zo goed gedraaid dat eigenaar ZEH nu 1,6 miljard euro in kas heeft. Daarvan komen nu honderden miljoenen vrij aan dividend. De ChristenUnie wil dat geld gebruiken voor elektrische boten, bijvoorbeeld tussen Vlissingen en Breskes. En wil ook kabels onder de grond stoppen. Kijk, ik zou ook wel graag hebben dat de hoogspanningskabels dat die onder de grond komen. Die lelijke palen die daar aan de kant van de weg staan en die ons mooie Zeeuwse landschap eigenlijk ontsieren. Dat er nu een vette kluif ligt aan dividend weten ook deze statenfracties op werkbezoek bij een varkensfokkerij. Verschillende fracties willen met het dividend het openbaar vervoer in Zeeland verbeteren en ook milieuvriendelijker maken. Alle bussen op elektriciteit? Ja, liefst wel, ja. Want de provincie heeft geprobeerd middels een aanbesteding om zero-emissie vervoer te stimuleren. Maar het heeft dus eigenlijk niks opgeleverd. Die aanbesteding die zal opnieuw gebeuren. En nu dreigen die milieueisen naar beneden te worden bijgesteld. En dat heeft onder andere te maken met gebrek aan laadinfrastructuur. Dus dat zou een goed doel zijn voor die energiegelden. Ook andere fracties willen Zeeland met het dividend verduurzamen. Nou ja, je zou bijvoorbeeld kunnen kijken hoe je samen met de industrie ervoor kan zorgen dat restwarmte in de industrie gebruikt kan worden om wijken warm te maken. En je kunt het ook aan andere zaken besteden. Ja, misschien wel aan de kunst en cultuur, want dat is meestal een ondergeschoven kindje. Dus dat we daar eens wat aan doen. Zoeken mensen niet, hè, achter BBB kunst en cultuur? Nee, nou, maar dat vinden wij toch ook belangrijk. Er is in ieder geval een meerderheid om een groot deel van het dividend op te potten. Verstandig vindt gedeputeerde Johannes de Bat. Hij waarschuwt dat Zeeland zich niet al te rijk moet rekenen. Want met zo'n groot dividend zal de provincie minder geld krijgen van het Rijk. Ja, er is al heel lang een afspraak tussen Rijk en provincies dat op het moment dat je dividend ontvangt, dat er dan op je provinciefondsuitkering wordt gekort. Dus het tweede deel van onze inkomstenbron wordt dan ietsje lager. Dat is niet het hele bedrag, dus dat is niet 100% gelijk. Maar er komt dan minder geld in het provinciefonds. Dus in die zin moeten we er ook nog rekening mee houden dat dat iets lager wordt. En daarom is het helemaal belangrijk dat we ook structureel geld uit dat incidentele geld kunnen halen. 500 Zeeuwse scholieren van het VMBO basis of kader zijn deze week al begonnen met hun eindexamens. En dat is inderdaad vroeg.
Maar scholen kunnen tegenwoordig zelf bepalen wanneer ze voor deze groep scholieren de eindexamens afnemen. Hier op het Swingcollege in Oostburg zetten leerlingen alles op alles om te slagen voor hun kookexamen. En dat is niet zomaar een examen. De scholieren hebben zich goed moeten voorbereiden en zelfs dan is het nog spannend. In totaal 4 dagdelen doen ze examen voor ons vak. Ons vak is een hoofdvak en is dus heel erg groot. Vandaag hebben ze dus onder andere koken gedaan. Ze hebben een Excel-opdracht, een kostenberekening gemaakt. Ze hebben een wedstrijdschema in elkaar moeten stoppen. Een plattegrond en ook de theorievragen die bij dit onderdeel hoorden hebben ze vandaag gedaan. En waar let u dan op? Er zijn verschillende dingen. Wij moeten letten bijvoorbeeld op hygiëne. Hoe ze omgaan met milieu, dus hoe kraan op tijd dicht, ovens op tijd uit, niet te lang water laten koken, ik noem maar wat. Afwaswater, maar ook de snijtechnieken, of ze de bereidingswijze volgen, of ze de juiste ingrediënten gebruiken, de juiste hoeveelheden, omgaan met de weegschaal. Alle onderdelen worden eigenlijk belegd en kunnen ze punten voor halen. Die punten zijn natuurlijk niet zomaar verdiend. Daar was opperste concentratie voor nodig. Hoe was het? Nou, eigenlijk best wel spannend of zo. Eigenlijk niet, ja. Je weet niet wat er komt. En ja, het was best wel makkelijk. Ja, het was makkelijk? Ja. Wat goed, dus je gaat het wel halen, denk je? Dat denk ik wel, ja. Ja, voor mijn gevoel ging het niet goed. Nee, waarom niet? Ja, gewoon, ik kan gewoon niet koken. Ik kan het niet. Gelukkig zijn er naast de praktijkexamens nog heel veel andere examens die ook gemaakt moeten worden. De reguliere vakken, zoals Nederlands en Engels, starten half mei. Hoe kijk je daar tegenaan? Dat gaat wel goed komen, denk ik, behalve Engels, want daar ben ik iets minder in. Maar de rest moet wel goed komen. Wat vind je dan leuker? Koken. Ja, ik vind koken zelf wel thuis ook altijd leuk om te doen. Dan ben je bezig. Zit je niet eigenlijk ergens een boek of zo, of op een computer, gewoon vrij. Andere niveaus zoals HAVO en VWO, die starten half mei pas met de examens. Eind mei moeten alle examens klaar zijn en dan is het vooral nadenken over de toekomst. Weet je al wat je wil worden of wat je wil gaan doen? Ja, in de zorg weet je, en bij bejaarden, want ja, het past meer bij mij omdat ik al best wel vaak met oudere mensen omga en help in het bejaardentehuis als dat kan. Films gaan editen of zo, of animeren kan ook. Dat lijkt me ook leuk. Hoe goed heeft u zich nou klaargestoomd voor de toekomst als u zo om u heen keek zo tijdens het examen? Bent u een beetje trots? Ja, ik ben heel trots. Ik ben heel trots sowieso op onze basis- en kaderleerlingen. Sommige mensen denken dat die kinderen niet zoveel kunnen. Die kunnen ontzettend veel. Die zijn vooral heel praktisch en wij zien heel veel talent bij onze leerlingen. Zijn foto's van de gezonken Herald of Free Enterprise gingen de hele wereld over. Hij was ook bij demonstraties bij de kerncentrale in Borselen in de jaren 80. We hebben het over de Middelburgse nieuwsfotograaf Jaap Wolterbeek. Deze week overleed hij. Kijk, op de markt in Middelburg gemaakt. De boertjes die op donderdag op de markt staan. Jaap Wolterbeek was een veelzijdig fotograaf. Hij werkte tientallen jaren voor onder andere AD, Telegraaf, NOS en ANP. Jaap was een perfecte persfotograaf. Eigenlijk een droogkloot met heel veel humor, waar je wel tegen moest kunnen. Ik ben altijd van opschieten en Jaap kon wel goed, dat. Maar het had ook wel wat. Ik heb ook wel veel aan Jaap te danken. Dus Ruben, je weet het, voor het Algemeen Dagblad moeten er mensen bij, noem maar wat op. Anders gaat die foto niet mee. Ja, dat soort dingen. Ja, ik leerde wel van hem. De fotografen gingen vaak samen op pad. Zo ook in maart 1987 toen de veerboot de Herald of Free Enterprise bij Zeebrugge omsloeg. We komen daar aan en we zien echt die, ja, wel ver weg, het was donker, die Herald op zijn kant liggen. En daar wilden we naartoe. Er kwam er een loodsboot aan, die kwam zuurstofflessen halen. En dat Jaap zei, kom op, springen. Wil je ook springen? Want, had hij gelijk in, ze sturen je echt niet terug, ze hebben haast. Dus wij, met kwade, boze mensen op die boot, naar die Herald. Zodoende kwamen we bij die Herald. En dat was echt paniek. Dat was mensen redden, gilden, krijgtoestanden, maar echt bij die boot. Ja, en anderen op een gegeven moment stikten het van de persfotografen, maar wij hadden het. Jaap Wolterbeek werd 80 jaar. Bijna iedere dag is het wel raak en wordt een drugsrijder betrapt in Zeeland. 25 per maand in totaal.
En de meeste bestuurders hebben geen idee of het pilletje of de joint van de dag ervoor nog steeds de rijvaardigheid beïnvloedt. Met het risico op een flinke boete en het kwijtraken van je rijbewijs. Maar ook de verplichting om een hele dure cursus te volgen. Die 25 die tegen de lamp lopen komen er niet zomaar mee weg. Net als drankrijders en te hardrijders kan het zijn dat ze een cursus moeten volgen. Het doel van de cursus is om mensen bewust te maken van dat je met alcohol of met drugs niet moet rijden. Het zijn praatsessies, er is ook huiswerk, er wordt heel veel uitgelegd. Je ziet filmpjes van wat er allemaal gebeurt. Een van de dingen is dat mensen denken van nou, ik kan best wel rijden met wat op. Dat wordt op een afgesloten terrein gefilmd. Eerst als je nuchter rijdt, dan met een beetje, met nog meer. En dan zie je dat mensen helemaal niet goed kunnen rijden. Veel automobilisten hebben geen idee hoe lang de wiet, speed of andere drugs nog werkzaam zijn in hun lijf. De drug die het meeste wordt gebruikt door een bestuurder is wiet. Bijna 3/4 van de bestuurders die werd betrapt op drugsgebruik had een joint gerookt. Een ecstasypil en speed worden ook regelmatig gebruikt. En bijna 11% van de bestuurders was onder invloed van cocaïne. Maar hoe lang mag je nou niet autorijden na het gebruik van drugs? Het duurt 6 tot 8 uur voordat een joint uit je systeem is. Een ecstasypil, ook een halfje, werkt minimaal 16 uur. Speed zit tenminste 10 uur in het lichaam. En tenslotte cocaïne, dat is tenminste 4 uur in je lijf te vinden. Het effect van het middel is op een duur op een piek, zeg maar. En wanneer het gaat inkakken, om het zo maar even te noemen, hebben ze het idee dat het uitgewerkt is. Maar zo is het niet. Het sluimert nog door, het zit nog in je systeem uiteindelijk. Rijden onder invloed van drugs maakt het rijgedrag heel onvoorspelbaar. Van alcohol weten we dat inmiddels wel heel goed wat dat doet. Hè. Dan worden we wat roekelozer van, want onze remmingen zijn verdoofd. Maar bij cannabis is ook een verdovend middel. Maar dat doet toch iets met de concentratie. En dan zie je ook dat mensen voorzichtiger gaan rijden, zeg maar. Bij cocaïne, een petmiddel, is dat ze juist veel wilder gaan rijden, agressiever gaan rijden. En zo heeft eigenlijk elk middeltje wel een andere uitwerking. De eerste nieuwe kerncentrale is echt nog niet klaar in 2035, zoals het kabinet wil. En hoogspanningsmasten zijn onvermijdelijk en daar moet Zeeland ook niet over zeuren. Dat zegt energie-expert Wim Turkenburg. Geen hoogspanningsmasten erbij is een van de voorwaarden die de gemeente Borselen en de inwoners stellen aan nieuwe kerncentrales. Maar die voorwaarden zijn volgens Turkenburg kansloos. 100 inwoners van de gemeente Borselen hebben samen de Borselse voorwaarden opgesteld, waarin ze eisen stellen die volgens hen nodig zijn als er grote nieuwe energieprojecten, zoals bijvoorbeeld nieuwe kerncentrales bijkomen in hun gemeente. Die voorwaarden worden volgende week aan demissionair minister Jette aangeboden. Tegelijk met de voorwaarden die de provincie heeft opgesteld. Als je kijkt naar de voorwaarden die de provincie heeft gesteld, een stuk of 5, ja, die hebben eerlijk gezegd niet zoveel om het lijf. Dus daar is heel makkelijk aan te voldoen, of er kan een mooi verhaal terugkomen van wij doen ons best en we zullen daar naar streven, een beetje in die geest. Die voorwaarden van de gemeente Borselen zijn veel harder, veel strenger, veel ingrijpender, maar daardoor ook veel moeilijker op een aantal punten te realiseren. In de voorwaarden staan 39 eisen, zoals het tegengaan van overlast van bouwverkeer, financiële compensatie en geen nieuwe hoogspanningsmasten. Vooral dat laatste punt weegt zwaar. Al snapt Turkenburg niet per se waarom. Ik vind het ook een beetje vreemd dat men dit eist. Voor een deel kan het, hè? Dus, en waar het kan moet je het doen. Maar er zullen tot misschien wel een verdrie- of verviervoudiging van het totale elektriciteitsnet in Nederland moeten komen. Dat moet in alle streken van Nederland, dus ook in Zeeland. En waarom zou je dan in Zeeland alles onder de grond willen doen? De insteek van de regering is dat de eerste nieuwe kerncentrale in 2035 draait. De tweede moet 2 jaar later werken, in 2037. Ik denk dat is kansloos, echt kansloos. In mijn visie draaien ze op zijn vroegst in 2040. Als je kijkt naar de ervaringen in Finland, in Frankrijk, in Engeland, Hinkley Point, dan zie je dat het gewoon heel veel tijd kost. Al deze voorbeelden hebben tijdens de bouw minimaal tussen 5 en 10 jaar vertraging opgelopen. Een ander nadeel is volgens Turkenburg dat Nederland weinig weet van de bouw van een kerncentrale.
We hebben een groot gebrek aan kennis, nucleaire kennis in Nederland. We hebben geen industrie, nucleaire centrale bouwindustrie. Dus dat hebben we in Nederland niet of nauwelijks. Dus het moet allemaal invliegen vanuit het buitenland. Dus er zullen vooral veel buitenlanders hier naartoe komen om die centrales daar neer te zetten. De 3 bedrijven die in de race zijn om de eventuele kerncentrales in Bosselen te bouwen, komen uit de Verenigde Staten, Zuid-Korea en Frankrijk. En chemiebedrijf Dow heeft een nieuwe baas, de Zeeuwse Tabita Verburg. Ooit begonnen als stagiaire, maar nu verantwoordelijk voor de Dow-fabrieken in Terneuzen en andere Europese landen. Ik denk dat je bij Dow enorm veel mogelijkheden hebt om een hele mooie carrière te ontwikkelen, zoals ik heb laten zien. Waar je uitkomt, dat weet je nooit van tevoren. Iets meer dan 20 jaar geleden liep Tabita Verburg voor het eerst bij Dow binnen, voor een stage bij personeelszaken. Ze bleef plakken en werkte op de inkoop, handel en logistiek afdeling. Daar maakte ze de Brexit en de coronacrisis mee. Wat ik altijd zeg, de spirit van Team Dow. Als wij een probleem lastig vinden, nou, dan hebben we daar een dag voor nodig. Is het onmogelijk, dan hebben we het in een week opgelost. En zo zet iedereen hier altijd zijn schouders eronder en werken we samen aan hele mooie oplossingen. Tabita is geboren in Goes, maar omdat haar vader marinier was, verhuisde het gezin naar het noorden van het land. Haar studie bracht haar op verschillende plekken in Nederland en België. Maar uiteindelijk streek ze met haar gezin in Terneuzen neer. Ik ben mama van 5 hele energieke kinderen, dus die houden me bezig. Dat is altijd één groot avontuur. Ik ben getrouwd met Joost en we hebben ook 2 border collies, daar ben ik heel gek op. Dat zijn ook hele leuke honden waar we veel mee trainen. En we gaan veel op reis, we doen leuke dingen en eigenlijk is het altijd wel een avontuur met ons gezin. Een ander groot avontuur dat wacht is het behalen van de klimaatdoelen. Verburg borduurt verder op de plannen van haar voorganger, Anton van Beek. Meer inzet van waterstof, minder gas verbruiken en minder stikstofuitstoot. Zodat Dow in 2050 klimaatneutraal is en blijft bestaan. We bestaan volgend jaar 60 jaar en we willen heel graag met die plannen en die doelstellingen natuurlijk nog een groot aantal jaren hier blijven bestaan. En daarvoor heb je natuurlijk klimaatdoelstellingen nodig en de plannen die wij daarop gemaakt hebben. Verburg kon zich de afgelopen weken al voorbereiden op haar nieuwe functie. Maar deze maand moet ze echt aan de slag. Kennismaken met de andere Europese fabrieken van Dow staat als eerst op de agenda. En tot zover dit weekoverzicht. Zometeen weer het laatste nieuws van deze zaterdag de 6 april. Graag dus tot zo. Anders nog een hele fijne avond en tot morgen.